In het kerkje van Houwersiel zeg ik de gebroeders Kromhout voor het eerst aan het werk. Jan Roeper de drummer, Fons Sluiter cellist en Peter Piek percussionist. Ze joegen hier 2 dagen lang een proeven van haar speciale totaalmuziek. En dat totaal slacht dan zowel op het verskaat van instrumenten als de rhapsodie on stijlen die de man beheersen. Ik vond het nieuwsgierig en ik zocht ze op in Jobbegeer. De muzikanten tochten dat ik eens alleen nog maar even kwam te praten. Maar ik moet zelfs graag zien hoe dat improviseren in zijn werk gaat. Goedemiddag. Nou, geen enkel probleem. In no time weer de huiskamer en de man er hielendal ree voor. Je hebt helemaal niet nodig om aan te praten. Hey, wat gaan we doen? Of, Nee, nooit. Met begin gewoon samen. Dat is Ja, jou is een A, Jan. swingboel. Nou, mooi aan het. Dat ligt te sloop op de piano, hè, dat ik zag. Dat is het. En het is Fons op zieltjes zetten. Dan krijg je er vrijwel opname van dat ding. En nou ja, die trok dan in de cd-speler. En dan hebben we eigenlijk het apparaat weer bij ons. Dat is hem dus. De manier van spelen, nou, die net zo makkelijk is, want je hoeft er neer in te studeren, dat is oorzaak. Maar je kunt erin heel gauw onzien in jouw beperkings en je denkt van, hé, nou jij ik mezelf weer. Of dan heb ik weer hetzelfde idee. En om daarom een beetje te ontkomen, dat kon net altijd vanzelf, krijg je toch een beetje het idee van, ja, dat is toch nog wel zo net makkelijk net. Ja, waardoor word je gestuurd. Je gaat gewoon ergens zitten en je begint met het vormen van een toon of een noot of een ritme. En je weet helemaal niet waar dat op uit gaat draaien. Dat is eigenlijk een beetje het avontuur van het muziek maken. Duizend protten dwan en protten geld hebben, protten kennis hebben van wat is er al gebeurd op het muziekgebied en hoe is dat vervormen. Want dat is eigenlijk wat wij doen. Wij vervormen dus stijl. Die is misschien nooit wel jaren, ik speel een soort swing, maar ik weet net. Het wordt een soort, ja, kies een stijl zuiver. Wij spelen hem altijd maar een herinnering onder stijl. Dus ik denk van, hé, het lijkt wel een soort swing, maar het is net. Of alles wordt in een soort vervorming bracht. In een andere vorm van het eigenlijke. En daardoor is het een soort, de herkenbaarheid gaat als een soort herinnering aan bestaande muziek. En net als een kopie ervan of een imitatie. Of, dat is het dus net. Dat is eigenlijk wat anders als hoe het meest iets improviseerd wordt. Geen muziek voor de massa dus. Wel voor de jongen die het meent dat boeten de fjouwerkwartsmaat en een akkoordenschema een muzikale uitdaging leidt die het beluisteren meer als verzinnet.